Nou, en dan? Hoeft maar Peerwin. Moest alleen die uit het bureau zijn met de Ja, wat moet ik dan zeggen? Nou ja. Ik heb geen stem. Nee, maar nou, ik kan die nog wel verstaan. Maar komt dit er nu al op? Ja, dit wordt nog. Maar dat nou Fries praat. Ja, dat is wel aardig wezen dat je er geen Laat me door het bureau. 0654. Ik heb geen stem, ja. Volgende keer, Dat oké? klinkt wel heel zeker, maar wat voor bedoel hij? Architect. Oh, farmhouse, ja, ja. Goed. Maar dat is niet voor de kinderen als je nog stemt weer. Ja, Maar als deze. je opgenomen bent, staat er een Ja, het stiet er wel op, hè, dus Doe jij leukste. Jij zou van mij praten. Ik ga niet foto, niet filmpje. Deze dame zou vandaag van mij praten, maar ze doet het niet. Ze wil het niet. Wil je? Ja, Kom. bedankt hè. Hoi.